Dan Klaas Dijkhoff. Dankjewel. Wat een geweldige eer. Beste Knoenerse Minicus, hoogheid. Het is de eerste keer dat ik met mijn rug naar de majesteit sta. Ik heb Paleis Noordijnen niet proberen. Maar hier mag het geloof ik, dus dank daarvoor. Er werd al even gezegd dat ik niet helemaal fit ben. Maar er zijn net iemand na, dus niks van te zien. Daar staan de dames van de visagie te danken. Die kunnen echt wonderen, dus applaus voor hen. Maar afgelopen maandag had ik inderdaad toen ik wakker werd gevoeld dat carnaval net achter de rug was. Ik dacht, ja, dat is vervelend. Dinsdag is het beter, toen had ik gevoel dat de optocht over me heen gereden was. Dus dat stoort niet op. Ik wil maar één ding rechtzetten uit de proclamatie. Er werd gezegd, meest sexy politicus in 2018. Dat snapt natuurlijk niemand. Dat was een paar jaar eerder. Ja, dat snapt het nog niet, maar... Hij ging toen net zoals bij heel Holland Bakte die tweede ronde, die technische ronde. Met een blinde jury. Maar goed, genoeg goede Brabant, want ik vind het fantastisch. Het is een enorme eer. En het is gelukkig ook een titel die wel overduidelijk is. Die je niet anders op kunt vatten. Die niet te spinnen is. Die je niet kunt verdraaien. Zelf niet, mijn collega's in Den Haag. Ik heb dus eigenlijk maar één probleem met deze titel. Want ja, het wordt wel een beetje moeilijk om bescheiden te blijven. En zo'n ego daar valt mee, maar dat komt langzaam op gang. Ja, maar dan. Ja, maar dan. Als ik er dan niet oppas, dan loopt het bij alsof je over dat paard in de gang geteeld bent. En dan ben je zo blij met weigeren dat je denkt dat al die handjes voor jou de lucht in gaan. Dat die San Severia speciaal voor jou gaat staan als je binnenkomt. Dat lekker bij jou ineens meer dan in de VLR is. Maar goed, dan is het gelukkig in Brabant als ik u zo gevraagd gauw gedaan met de pret. Want mijn zonne arrogante Paul wil natuurlijk helemaal niemand gezien worden. En dan loopt de hele carnaval de Solonaise. Ik beloof jullie dus, ik zal niet even met de schoenen gaan lopen. Ik snap het, ik ben ook maar gewoon een frikandel, misschien een beetje een speciale. En nou genoeg over mij, zusje Vul alweer. Laten we het even hebben over ons mooie, prachtige Brabant. Het leven is goed in het Brabantse land, zo kwam ik op. En dat is ook zo, maar daar moeten we niet te veel mee te koken lopen. Ik weet nog wel, een jaar of 10, 20 geleden, hadden we wel een beetje af en toe kan niet meer overvoelen. Dan klagen we nog wel eens als ze in de rest van het land niet wisten wat wij hier allemaal hadden. Nou, helaas weten ze nou wel. Ze lopen hier helemaal deur plat. Hoor, jullie zijn zo gezellig. Ja, dat weten we. Ja, dat wisten wij niet. Nee, waarom denk je dat hij zo gezellig was? Maar goed. Tegenwoordig tellen ze ook voor alles wat wij hier doen en verdienen, tellen ze gewoon mee. En dan zeiden ze, ja, maar dat doen wij in Brabant, niet in de Randstad. Ja, maar de gulli hoort erbij. Nou, bedankt. Nee, dat is groot Randstad. Brandstad, ik weet niet wat het dan wordt. Maar zelfs tot aan Amsterdam staan ze dan mee te bleren met Guus. Dan denk ik aan Brabant, want daar brandt nog licht. Ja, zolang er nog geen klimaatakkoord is, maar ik licht nog aan. Ik vind het allemaal best, samenwerken, één land zijn, dat ik hoef er niet uit, maar ik moet wel mijn pennen blijven. Anders gaat dat irriteren na een tijdje. En als je dan niet oppast, dan loopt het echt uit de hand. Kijk maar naar Engeland, met die Brexit. Zit daar Theresa ook niet mee? Dat is sexy, hè? Maar goed, zomaar gaat dat hier niet om. Wij houden hier in Brabant gewoon een beetje afstand. En in een week per jaar, dan doen we gewoon die brug omhoog. Dan sluiten we ons even helemaal af van de bovensloters. Dan doen we ons eigen ding, dan naaien we ons eigen naad en dan vieren we ons eigen feest, carnaval. Dat is eigenlijk dus onze jaarlijkse Brexit. Dat is ook genoeg. In een week per jaar, daarna kunnen we er samen weer tegenaan. Dus een dikke tip voor die Britten. Kap met die puinhoop van een Brexit. En doe gewoon net zoals wij één keer per jaar een Brexit, dan komt de rest vanzelf goed. Dank jullie wel en proost. Houdoe.